Hallo jij daar thuis en welkom deelnemers. Dit is een spel waarbij ik 4 Nederlandse zinstructuren noem en de deelnemers moeten op de juiste volgorde gaan staan. Zijn jullie er klaar voor? Hoofdzin. Inversie. Vraagzin. En de laatste voor 100 extra punten. Een bijzin. Fantastisch jongens. Helemaal goed. En wil jij nu ook meer weten over deze zinstructuren? Blijf dan kijken. Hallo allemaal, Dutchies to be! In deze video geef ik jullie een korte overview over de Nederlandse woordvolgorde. Wat zijn de basisprincipes voor de zinnen, voor de zinsstructuren? En vorig jaar heb ik 13 verschillende lessen gemaakt over alle mogelijke Nederlandse zinstructuren. En deze heb ik allemaal in deze playlist gezet. Dus als je die straks wilt kijken, dan kun je de link naar die playlist in de beschrijving vinden. En bij deze 13 lessen heb ik ook een heel mooie cursus gemaakt. Ik ben de trotse mama van de Dutch Sentence Structure Course en de link naar die cursus kun je ook in de beschrijving vinden. En tot en met 31 januari heb ik een special, namelijk dat je 20% korting krijgt op alle lessen en de 2 cursussen die nu in mijn online school staan. Dus heb jij als goed voornemen dat je meer Nederlands wilt leren, dan moet je je deze maand aanmelden en krijg je dus 20% korting. Veel studenten vinden de Nederlandse zinstructuur heel moeilijk, omdat die eigenlijk een beetje anders is dan de zinstructuren in heel veel andere talen. Of nou ja, een beetje anders, misschien soms wel heel anders. En daarom leg ik nu de basisprincipes uit. Want eigenlijk als je goed kijkt naar de basisprincipes, dan is het helemaal niet zo moeilijk. Maar je moet gewoon een paar trucjes leren. En als jij eenmaal die trucjes kent, dan kun je altijd heel makkelijk deze verschillende soorten zinnen maken. Ik heb daarom speciaal voor jullie een stappenplan gemaakt. Stap 1 is om te kijken of de zin die jij maakt een hoofdzin of een bijzin is. Want in het Nederlands hebben hoofdzinnen en bijzinnen een verschillende soorten structuur. En een bijzin kan nooit alleen bestaan. Dus als jij een bijzin maakt, heb je sowieso ook altijd eerst een hoofdzin gemaakt. Of andersom, want je kan soms ook eerst de bijzin en dan de hoofdzin hebben. Maar daar gaan we nu verder niet op in. Daar heb ik deze video over gemaakt. Laten we zeggen dat je eerst een hoofdzin hebt. Dan ga je naar stap 2a. Er zijn 3 regels voor hoofdzinnen. Regel 1 is dat het finite werkwoord altijd op nummer 2 van de zin staat. Dus op plek nummer 2. Behalve als je een ja-nee vraag hebt. Jij kijkt nu naar deze les. Dus kijkt staat op plek 2. Maar je kan hier een ja-nee vraag van maken en dan zeg je kijk jij naar deze les. Dus dan staat kijk op de eerste plek. Maar verder staat het altijd op plek nummer 2. Regel 2 is dat het subject of het onderwerp van de zin altijd direct naast het finite werkwoord staat. Altijd, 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 altijd. En dat kan dus op de eerste plaats zijn van de zin, zoals in jij kijkt nu naar deze les. Jij
kijkt. En straks gaan we zien dat ook als je iets anders op de eerste plek zet, dat nog steeds het subject naast het werkwoord staat. Maar eerst regel 3. En dat is dat als je nog extra werkwoorden hebt, bijvoorbeeld een infinitief of meer infinitieven of een voltooid deelwoord, dat die naar het eind van de zin gaan. En dan heb je een ander soort finiet werkwoord. Niet bijvoorbeeld meer jij kijkt naar deze video, maar bijvoorbeeld jij hebt naar deze video gekeken. Dan heb je een voltooid deelwoord aan het eind. Of bijvoorbeeld jij wil deze video kijken. De derde stap is om te kijken of het dus een normale hoofdzin is. Of dat je dus een ja-nee vraag hebt. Of dat je iets anders op plek nummer 1 hebt staan. Dus niet het subject. En dat kan bijvoorbeeld een vraagwoord zijn. Of een tijd. Of een bijwoord, een structuurwoord. En als je dat hebt, dan gaat het subject naar de derde plaats. Dus niet naar de tweede en het werkwoord naar de derde. Nee, want de hoofdregel is dat het werkwoord op plek 2 staat. En dit heet inversie. Dus nog een keer. Jij kijkt nu naar deze les. Als we nu op plek 1 zetten, krijgen we nu kijk jij naar deze les. Dus jij komt naar kijk. We kunnen ook een vraag maken. Bijvoorbeeld, waarom kijk jij naar deze les? Of een andere zin, jij wilt Nederlands leren en daarom kijk jij naar deze les. Dan zijn we klaar voor de hoofdzin en dan gaan we nu naar de structuur van de bijzin. Een bijzin is altijd onderdeel van een hoofdzin. Dus je kan niet zomaar alleen een bijzin maken. Nee, het hoort bij een hoofdzin. Jij weet straks alles van de basisprincipes van zinstructuren, omdat je deze les kijkt. Dus omdat je deze les kijkt is een bijzin. En je kan niet alleen zeggen, omdat je deze les kijkt. Nee, en hier zie je dat het werkwoord, het finiete werkwoord, aan het eind staat. Dat is de basisregel voor bijzinnen. Het werkwoord gaat naar het eind. En als er meer werkwoorden zijn, dan staat die dus daar, bij de andere werkwoorden. En als je bijvoorbeeld een zin hebt in het perfectum, dan mag je kiezen of je het hulpwerkwoord hebben of zijn voor het voltooid deelwoord zet of na het voltooid deelwoord. Dus bijvoorbeeld, jij weet nu veel over Nederlandse zinnen, omdat je deze video hebt gekeken of omdat je deze video gekeken hebt. Jij mag kiezen, allebei zijn goed. Maar als het een infinitief is, waar het hulpwerkwoord naast gaat staan, dan is het eigenlijk altijd zo dat het finiete werkwoord voor de infinitief komt. Jij weet straks alles over de Nederlandse zinstructuur, omdat jij deze video wil kijken en niet kijken wil. Misschien zeggen wij dit soms in de spreektaal, maar het klinkt niet zo heel mooi. Nou, dat is het dan. Je zag dat we eigenlijk niet eens zo heel veel stappen hebben. En ook niet eens zo heel veel regels. Het is gewoon anders dan in veel andere talen. Nu zijn er wel heel veel verschillende soorten bijzinnen. Bijvoorbeeld bijzinnen geïntroduceerd door een conjunctiewoord. En we hebben heel veel conjunctiewoorden. Relatieve bijzinnen, indirecte reden. En daar heb ik dus aparte video's over gemaakt. En de links staan in de beschrijving. Of je kunt naar de hele playlist gaan en daar superveel over leren.
Net zoals over een aantal andere zinstructuren en bijwoorden en conjunctiewoorden. Ja, en dan word je dus een echte pro. En als je nou helemaal erin wilt duiken. Oh, dat is raar hè? En als je nou helemaal erin wilt duiken. Dan kun je je inschrijven voor de Dutch Sentence Structure Course. En dan leer je dus alle andere mooie, fantastische zinstructuren. En nog een keer voor alle studenten die als goed voornemen hebben om dit jaar heel veel Nederlands te leren. Daarvoor is er nu een speciale korting, namelijk 20% korting op alle lessen en de cursussen in mijn online school. Voor hier nu ook een kleine oefening. Ik zet hier een aantal woorden. En dat zijn geleerd, in deze les, heb, veel en ik. Maak hier 2 zinnen mee en zet dat in de reacties. En ik wens jullie verder natuurlijk weer een heel fantastische, fijne dag. En tot snel. Doei.